André Rieu presenteert het meest zinderende concert van het jaar. Love is All Around. We are again here on the big square in Maastricht. Beleef de magie van Maastricht in dit filmische spektakel. Een klassiek concert met een twist. Met het beste van musical, operette, film en pop. Alleen in de bioscoop op 26 en 27 augustus. André Rieu, Love is All Around. Reserveer uw tickets aan de kassa of via andreacinema's.com.